Goedemiddag, lieve kijkers. We zijn vandaag in Rubbervost voor de Nationale Postcode-kanjer. Kom maar even mee, we gaan even kijken waar we vandaag zijn. Waar we vandaag zijn terechtgekomen. Als het goed is, zijn we hier aan het juiste adres. Even kijken. Ja, met de blauwe deur. Ik zou zeggen, kom er even mee kijken. Goedemiddag. Kijk of u het iemand open doet. Goedemiddag, postcode-kanjer. Hallo. Mogen we even binnenkomen? Jazeker. Wij komen even binnen, koffie. Lekker. Ja. Kom maar. Goedenavond. Hallo. Postcode-kanjer. Zo zeggen, kom er even mee. Ja. Zo. Zeg, zullen we maar meteen naar boven gaan dan? Of, Dan naar boven? ja. Oh, ja. Nou, kom, gaan we even lekker zitten. Pakken we even lekker koffie. Kom maar even. Kom maar even, gaan we even zitten. Goedemiddag. Goedemiddag. Postcode-kanjer. Postcode-kanjer. Ja, dat is ongestoord. Wat een verrassing. Kom maar even mee naar binnen. We hebben voor deze meneer natuurlijk de prachtige postcode stanje. Kom maar even zitten. Voordat u dadelijk opvalt. Ik zal even wat je bloemen overhandigen aan mevrouw. Kijk, prachtig bos bloemen. Ja, heel leuk. Kom even mee. We gaan hem even uitpakken. Ja, meneer, wat denkt u dat erin zit? Openmaken? Ja, we gaan hem openmaken. Wij hopen natuurlijk op heel veel geld. Ja, nou de autosleutels heb ik niet meegenomen vandaag, maar we hebben wel andere hele mooie prijzen. Als u even zo de cheque eruit wil pakken. Nou, hé Jentje, kijk eens. Oh! En wat staat daarop, meneer? Eén vorstelijke prins. Wauw, beet een ezelskop. Nou, Aangeboden door CV de Ezelskop uit Zevenum. Ter waarde van 1 keer jezelf prins maken als vorst. Nou Hey. meneer, wat vindt u ervan? dat vind ik een prachtige waardecheck om Dat een is keer toch te doen. geweldig? Ja, ik was eigenlijk aan het denken om dat dit jaar te doen. Maar ja, Nou. daar waren een paar mensen het niet mee eens. Dus nou ja, laten we het gewoon volgend jaar doen, zou ik Ja, zeggen. natuurlijk Dat dan. mag niemand. Ja, nou, prachtig meneer, ik schud u even de hand. Ja. En natuurlijk jij ook. Gefeliciteerd jongeman. Jouw vader wordt binnenkort prins. Mensen, ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Dit was de Goedemiddag Postcode-kanjer. Bij de Postcode Stanjer hier op de Kerkstraat. Ik zou zeggen, tot volgende week.